Wanneer jij weet, en wanneer jij weet, dan weet jij. Niet omdat iemand het bevestigt, niet omdat alles zin maakt, niet, maar omdat iets in je stil raakt en niet meer terugpraat, niet. Dit is niet geraas, nie. Dit is niet twijfel, nie. Dit is niets wat jij hoeft te verduidelijken, nie. Dit is een zekerheid wat niet skree, nie. Maar blij, jij probeert het soms ignoreer. Dit verzag, dit uitstel, maar dit blijft terugkomen. Dit is die volgende stap mee.